ben Freek Verdonschot, ik ben projectleider bij Roosgroep. Voorheen ben ik hoofdmaatvoerder geweest bij Roosgroep. Ik heb als eerste kracht ook het 3D-besturingssysteem van Leica mogen introduceren binnen ons bedrijf. Er zijn natuurlijk heel veel ontwikkelingen geweest binnen het project om het werkend te krijgen. Omdat wij als eerste bedrijf in Nederland dit systeem hebben mogen introduceren. Waardoor je heel veel ontwikkelingen mee mogen maken met hoofdaannemers en de klant die als wij zijn. Dit is onze elektrische betonmachine, onze eerste elektrische betonmachine ter wereld. Hier hebben wij natuurlijk een 3D-besturingssysteem op zitten van Leica. Bovenop hebben we de Leica-spiegels zitten, natuurlijk, waar we de sturing mee doen met de total stations zoals die hiervoor en hierachter staan gemonteerd. We hebben daar vooraan het MC1 scherm op zitten voor de besturing volledig te kunnen regelen. Aan de achterkant zit de radio-ontvanger die de radio-ontvangst doet voor de total stations, zodat we vooruit kunnen rijden en dan een aantal 100 meters ontvangst kunnen hebben met de machines. Hier hebben we natuurlijk het scherm zitten waar we onze besturing volledig mee kunnen doen. Hier kunnen we de machine met starten, met stoppen. Hier rijden wij dus op onze 3D-lijnen. Hier zien wij ook welke toestellen er wel en niet verbonden zijn. Het sowieso met het gebruik van ons 3D-besturingssysteem. Kijk, wij hadden aanhangers vol met stalen pinnen en draad. En je wil niet weten hoeveel pinnen en draad er per jaar verloren gingen aan kosten. En als je dan gaat kijken, 3D's, de spullen gaan verloren, ze blijven weer ergens achter of ze wel op andere doeleinden worden ze gebruikt. Dus op de hand daarvan heb je die kosten niet meer. Het zijn natuurlijk grote investeringen die je doet in je 3D-systeem. Maar voor de rest dat verdient zich makkelijk terug. Plus 1, je werkt veel nauwkeuriger. Plus 2, het is iedere dag weer hetzelfde. En je kunt iedere dag opnieuw dezelfde apparatuur weer opnieuw gaan gebruiken. Wij hebben onze toestellen altijd achter onze machine staan voor onze aansturing van onze machines. Daar waar ik net de radio aanwees, dat is de verbinding met onze toestellen, zodat we vooruit kunnen rijden. En omdat achter onze machines komen geen vrachtwagens en niks, daarom zetten wij onze toestellen altijd achter de machine. En dan kunnen wij met onze 3D aangestuurde lijnen de machine vooruit laten rijden en dan rijden we eigenlijk van het toestel af. En deze staan dus continu in verbinding met de machine, om te kijken dat we de goede lijnen rijden met de spiegels bovenop de machine.